Mensen, we gaan dus een rondwaterpassing uitvoeren. Dat betekent, we hebben dus een beginpunt en een eindpunt. Dat wordt gemarkeerd, het vaste punt, door een straatpot. Goed, nou, ik zou zeggen, ik heb gezegd, jullie gaan meten en we gaan naar buiten toe. 9010. Kijken. Je moet niet zo gaan staan, zo omhoog of zo te laag, zo. Nee, je moet net als een schaatser, een T-half, die moet in één lijn staan met het toestel. Dus een beetje door zijn knibbels en dan kijkt hij zo. Dat is hem. Liefde voor ons vakgebied, dat is het. En gemotiveerd zijn, maar ook dat geheel overbrengen naar deze mensen. Want dat is onze toekomst. En daar moeten wij het van hebben. Maar die moet je goed opleiden, maar niet half bakken. Want dan kun je beter naar huis gaan, dan kun je beter niks doen. Want dan moet je totaal geen energie in stoppen. Maar dat is verspilling van tijd en van energie nogmaals. Je praat er dus nog steeds vol fuel erdoor, hè? Ja, maar het is nog prachtig. Wie zegt 65 wat er inhoudt? Ik vind dat is gewoon een streepje op de kalender. Jongens. We moeten ons boerenverstand gebruiken. Ja? Mensen die graag willen werken, nou, dat is echt iets fantastisch. En jou wil het nou wel even terug? Ja, ik word gedwongen om, dus, om te stoppen. Ja, de overheid die zegt, ja, tot die datum is het gebeurd. Ja. Alleen, je moet ook reëel zijn, je moet ook andere mensen weer een kans geven. Je moet niet constant op dat toneel blijven staan, want dan denk je, nou, hij kan nou wel een keer weg. Zo, dus dan moet je eigenlijk de invulling geven aan de jongere mensen. Maar nogmaals, ze moeten goed opgeleid worden. Ze moeten het stokje goed kunnen overnemen. Ja, dit zijn prachtige toestellen. Dit is nog eentje met een doosniveau en een buisniveautje. En dat zijn ze. Ja. Maar voor een leerproces is dit uitstekend, want ze moeten het zelf doen. Hè? Echt zelf doen, niet die kwakkeloos aannemen. Ze komen echt nu dingen tegen waar ze op moeten letten. Want anders is het normaal indruk op de toets en het rolt eruit, maar wat rolt eruit? Kun je dat achterhalen op dit niveau? Dat moeten ze hier leren. Het hele leuke, dat schiet me net in de gedachten. Mijn collega's van de civiele techniek, dus ik zeg nog maar eventjes van de weg- en waterbouwers, zijn mijn oud-studenten geweest. Ik heb er nu 5. En dat zijn mijn oud-studenten. En ik ben dan eigenlijk maar ja, de man die dat beetje... ik voel me niet zo natuurlijk, we zijn echt een eenheid. Ja. Maar dat is echt leuk. Dat vind ik echt, ja, dat is bijzonder. Straks is te hard doen. En wat zie je dan? Nou, ik zou je gauw vertellen. Heel veel mensen zeggen dan, je valt in een gat. Daar heb ik een hekel aan. Want het is gelijk al een stempel op. Je bent uitgeranceerd. Nou, dat moet je helemaal niet doen. Je moet kijken naar de mogelijkheden. Ook ik zie wel eens de mensen heel snel neergeslagen. Dat is ook zo. Er zijn soms omstandigheden, dan is het echt niet... Zeg je, nou jongens, dat is echt heel vervelend. Dat is echt zo. Maar zie toch altijd maar weer het goede. Hè? Ik zeg altijd, kijk in de zon, waar ik nu kijk en de schaduw valt achter me. Zo, mooier kan ik het ook niet formuleren nu. Heel toepasselijk. Heb je nog meer vragen? Want stel me, ik ga wel door hoor. Ik ga wel door. Theo die neemt wel op. Nee, Tiger dank. Tiger dank? Mooi, dan kleer je maar aan Tiger bedankt. Hier ook. En dan ga ik weer verder met mijn meting, want ik moet ook weer op tijd terug zijn.